hier als jullie glui, da hier je hebben moor. Hikke we stjenne schirre we schijt, na waagst in de kjol. Du gakke fys gerechen tier, scher ruinschen kaschen peer. A poppel schön se gurig faas, die nelste gleeskuleer. Hikke we niet de pujachus, na jechters in een schaaf. De hikke faas le malui moor, een koerstjuf neuwe haaf. De stukken ga moor pujachus, en hem djannige gepeen. Ach Dieu heb mij haar hoofd geboord, is iedereen circa geen. En God fiket de salam, voor hasha de salam, hokuk ach hier af je luchtwee, dat hier je hebben moet. O King
Warfar en emaket has no ga ulenem en marabashin shain maleri kele gure dusse rein shain ha neshin hen samar shaw en emaket en mar en gruia en gishin chrúhi na chuliniken reir yn bach ran y fa na dingin bohioria agus criwch arai egach ni a chrúhi tiw negus gyfel oper y chrúhochi na ienig da foran ach dat y lwag chen at y hechting an y siwt oper da fainse agus mar sin y clwchwch denem mar chrwhier sa enem agyd mar ynghed na mar ie'n restr nyr y chi sy'n yn lwyd wlochwch y hawyr i gianef Hamawn dyrach Sean yn dynnu fan, ach Sean y hwlw cretar y chrwydwse. Nach Sean yr is na fyr fel môr, yn y sialwg o lwg ffein, ho piolai ygys y hal, ygys mar a ha doglwch gys yr yn ochgwch o syliar, Aws yn nôlochyd rygarach yr ainiw siantach cretar. Ac gwhareg nôr i hal y sy'n yn nôlochyd yr ainiw dan yn dynia. Agus gwhareg gair sy'n y fonys gwrthein. Agus mar sy'n ha iad sy'n gydafolog. Negus y chechgyn o faf chosyliad sy'n ristol. Agus ha enem aged a has pion gach ule enem. Y mar fonier am y nias y Christe. Agus mar a ha yn hwloch y sio yn cwrigel. Doch hwach doglychgyd. Or is Christ cwach je ygys glwchgys je. Ygys mar a ha opersyn y moch gwchosylia. Mar a fe cwmyso dot enemse ygys dat y logs dat ochgol y fi i'r nwrmachig. Ygys mar yn ghed me don y chiachgyd y fi y ffenes ach ag. Dod i chiastys y fi y has ach ag. Ygys fi coch arach, ygys graagach, na hyf cret ar yn bochge i ffrin hwylgenach. Ygys sy'n iaforach o hwlwyd at y hasien, y coniach ag, an yn persy unig yr fianer, i'r y Christe. Ygys ar sy'n gyda folog yr efantyn sio aswr, na chael doi charni ele awn. Ha môr an awn sy'n pyr o sio yr ymdalwg, gyfer ymwyd o'ch slie ritsyn wgydse. Ygys hat sy ha dynia yr yndria ha sien, gyda sien i ni cwtgymach. Nôr ha dochgol y gian y ffosoliar, chan y fain awn sy'n nyaring y hyrn sgrifyd, gyr Christ yn dria y nirin ys y feha, ac mar yn gedna an y dain frys ni nich yn y hwgsyn, gybyga cwmyso, rwts ha modd ys car, fi rech gyr sy'n dynia, as wees een mopper sin, er ruim Christe,
yn son. Gebyd yma ta pianoch y gynnu, lefyg ygys mi noch yn stochgol. Yr amor na'r coen al yn smaach y chehem behe, y ffon yn tosgal, megys gwrwg isio a ha an y nanialas orte. Gyfel cast yr y ganialas yn gasiwl, y hyb iolas flaen gelorte, ygys a her y fwynt y sinach cwol yr ief Matthias. Ach die paroch eriori orsen. En dan vergeet maar tapuloch graat er kachun ac in je watin sjo. Omeges gebischen kaart jirisch wat u feen at ovahe. Gebegin spirit nerve pianoch gein tochko. En wie gav joch ut aluad. Meges gebet a furlam wat a wine feen. Ygys y dol fo niarst gwyniarst. Dy bygiad sy'n a ha-has maraf an yn iegars yn y biasgyn. Yn gyrym gw o'ch o gytên. As y gyda folwg y fat yn sioch yn efan gyfel doch golagyn. Ach mae'r yn ced na sacrament. Nid ysio hwnnw yn hwloch i'r ein yw ysio ni hyflwys. Gyda fa emes yn awn o'n yn iaith ni hyflwys. Nôr na chro awn a chwyal ffig darire. Yda ffyr eisiau chwyd y hwyd. Ygys y fan yn gwnnwrs môr o'n yn dain. Nid i gil yn erin. Nid gybyr yn solus y fa sien yr y brochod. Ga yw'r pati chyti cwys y sien. Ygys han solus nid i fi awnt yn tŵhol fan yn tosio. Fi yn solus awn gwyrig yn tŵhyn. Nygys hasyn gyda folog cwtioch gysion doch gwt niaferach sach a ha agyn. Mae'r chaig leh gw cwr yma an y nynjyn gynnu. Gwrs yn danig yn dawn nŵr a chai ni nich yn sien a chai yn och gygair. Ysgrifeg, ygys gyfelw dochgol y gyr, sias yn y leinkin, gwrwyge ar fanya. Gybysionie y cwrmis môr Fe cwynoch i'r efaddyn sio mar yn cetna, gach yn jet y lwag a halahar, gach yn le cwts le chwtien, gywad y cilig yn ôl y cynwla orta. Nygys gybytws Eliesach yn wras i yn wle. Tra ies y Christe. Sasyn gyda folog Sion. Gyfelw geisiach i tacsi yn dolwy. Ygys hann fi geisiach dwe. Gyfel sio yn iarstach yn creger. Cwynig orysyn y fo'n ysgwtse. Her yn dŵn ygys dyna dach un o'n o'n osbydil yn ag yn naam ha sio. Gwyharad na fonyas dan y chwainol sio, gybyd o mali rŵe. Ygys gybyd o gan nasi gerash gwslai, ys gadors gerash i rys, y ywnt i'n dachien. Ygys iad sy'n y her rig sy'n siam nws, na chael comasach pwylyg i fi caet as y joi hen, na comasach ygain i fi mochal imydach ni, ha tachas mag hwar stjorer. As yn eich cael y fwyntir a sien, eftir chwr hyn. As yn gada folog, gada gydig da lwag sy'n cael yn caine. Ygys cael ymydach comas. Ga yw'r chaniel yn spirit ag yr cwl o brwyn. Fi cainoch yn y hari brol gyda dw hen yd'r sgaib corta. Mygys gad harig i gwtedd. Cwynig dw harig gynnau ma ha sio. Yn y milgyn a ha. I gwl yn y math elig yn tŵhol. Gybydws yn y fiannych glwyd yn y fwynt yr asien. Gyntatach dyrach ydys gwyd spirit al y cwrs ach yn y dyn hasien. Gybyd yn sosgal y brisgwys gach na mis. Nygys gan ffwrs bod
van de vrouwtje aan zijn villa's. Je bedoelt leesachus en femenule. Nege senjaarsachus de kutjachus. Een woontje hashen. Je schön aan de gonosle wie jiefheinachus. Niet in hashen. Ik kom te wel het gevatte woon heen. De koningin Maria vergeen. Geluchtes gewie pilgerasje geteilt. Geluchtes dadelijk reële batteriële aan een jukkel in Tjörne. Het is een exemplaar wapen haar en boei. De koningin kutjach keer als ginalach. Ha paasuus wat de paasuus maar ginalach. Een bejukkel in Tjörne. O hieke hier aan Allah de goa. Af ik dopper. Negens de beschnifheid die niet in mode tachas. Naar keinelen. Trek heram nach een horstel. De maljerin niet aan de levens dochtel. Schuint toch toe, de mij nog een viering. Du was nulligend, de skaaf die is amen. Je weet je niet gevochten Jörne aan de hier lichter Paul om de Corinthianen in het Jacob kapitel. De eerste epistle of Paul to the Corinthians and chapter 10. Os bare vrare kapalum scheische wie angela, den roh narike ule kanyel. Egus kan jachiat ule troyabur. Egus kan da vashtiat ule da vers signal. Egus amsabur. Egus kan de jichiat ule en hun vier spiritual. Egus kan gal iat ule en hun joch spiritual. Argoliat en a charik spiritual shinaleniat. Egus bia charik shin Christ. Ach le moran Jew haro Jew kaliche or skrisig sanasach iat. En niet van een nikeshen nan sampere gunje. Gewoon nach mionike mit droch nike. Jürgen met de bionike jatsen. Egus na piersje ne lucht jugel öri met de bakutjusen. Reer met het schriftje. Huyem popel schiers egitje egus egal. Egus gerig hiat de fusje. Egus na tjene mit strifachus met de ruin kutjusen. Egus na huidju en een waard 3 millifiket. Egus na jarave mit krieste met de jaraf kutjusen. Egus na skrisegiat le narikib nive. Egus na tjene kerein met de ruin kutjusen kerein. Egus na skrisegiat lees en skrisetar. En is ha hen en nike shaule gaifsen maar ischemparer. Egus skrivegiat kom tjechisch dunje. En beltjerig en donjer tja. Je machine in gia hules a vina hisse. Hoeke gij arre nach pietje. Had a hacher tegen je tiroi. Ach nie et ta kotjan vergunje. Ach hat je chiles nach dikoi. Wie wird ja geen hart verkommes. Ach en nie malje risch in gia geen schliert al as maar in hetne. Honke bische kommessa erak julein. Ranöva schina wöntjer. Grai tjechu o jugeloreg. Ha me lavarst maritönje tiksha. Hukov shipre nie et ha me ekra. Huk an a vianachi en ta schönje e pianache nach he kommen holle vierste. En taran et ta schönje frische nach he kommen kur vierste Orket ha schönje naar moranes un aran. Egus een harp schön. Or het ha aken ule compaars dan een aran. Hoeke van jaar Israël a reerne fjolle. Nach el achtes in het ha gieke en jipors korein is een altaar. Kutta heeft mij een machine. Je wilt brie, bie aan zijn jugel. No, je wilt brie, zijn nie a jieprig, da jugel op.
Hamia gran in nike a tana kinike kiepreg, geraun so jonjev a ha iat in nifreg, agus na hand a gier. Agus chapalum common a vi akavshe rit jonjev. Han je len komen stuif koepan in gierne al agus koepan join. Han je len komen stuif korreunje vi akav de vorst a gierne, agus de vorst join. Een brostmachine in gierne verrek, en drisse schöne eschen. Han de hulenike kettige ganse, ach han je de hulenike immerhe. Han de hulenike kettige ganse, ach hat dort ne hulenike verland. A iere njacher pi en jeschen a bunjes café. Ach hiere kaf en jeschen a hik die mij njachele. Ik kaf nie a rechtjer en markune fjola, kun kist et 4 jaren, schon kokesh. Is leschen tjurnen tala, is alaan. Maar weer ja, juisten nach helt nan greki, kurigoi visken tallei, stolt maljerish. Ik kaf nie a kure roa, kun nie sem 4 jaren, schon kokesh. Ach me heeft dunjes sem birei, Jipige nisho ta yigolov na ichev a hansen a noch yiv ugus an kokesh. Is lischen gierne en tala ugus a lad. An kokesh tami gra. Ha niet a kokesh veel, ach kokesh en jafutille. Kashan ever free mahurshe de kokesh dunjille. Ma ha kompas bi acam sitre gra. Kashan a lauder al geheub, en nie schine schon een beeld mi at verspuiafisch. Je misschien koach die gietjes nog alle schei. Nog heb een nie an nie schei. Gienem na hulinike kom glorie. Dat zoeker over alle wem ten a huwi, not ten a kreki, not a juk vistje. Reer maar het hamisje, het kan het talen na nullegeunje aans na hulinike. Kunnen die tieren maar boer mag veel, ach boer mag vooraan, om bujarneri as. So gier het jammer vind, we leven goede tochters, dat in hem voor hulp vloer. We kunnen niet ruis, dat we schijnen riesen om te engieren om zijn grote salam harische de groot speaker. Psalm 105, I'm reading from the beginning of the psalm. O hoeke vuur gestog hier, hem stint gurre veel. Is goede vaas ag never en a mist men zwoeging keer. Schönje stog hier Jehova moor, stilem schönje gake peen. Is sarre schuf ku himmel aan vaas, men meer wil in a rij. As en hem van neuversen, verreunt jenef tje ueljes gloor. Wie kaarsje gezertien draam, me gieres Jehova moor. Ere Jehova moor nem tjast, ere en aste gna. Egnoos ta kraas verfabara, schier ere ike pra. Na reunje hashin, o hoeke puja gestagier, enemsten gerepeen.
Paul hom na Corinthian ich je capital is mit Zul oder none of guarantee carriage the Nikit. First epistle of Paul to the Corinthians, chapter 10 and the 31st verse. Je machine koach ke yichis no gale shui, no kepeni ani shui, kianem de hulenike, om glore je. Mr. Hart, Kapstel go hoshach de capitula short of schwein toen t-shirt van Israel cinema as een jeepheid. Er is maar een keer dat er schwein toen t-shirt Nikin Igistikiat an Dain fi Yachkien. Het Nirvana hele torsioin kuntische Nikin Igistikiat ach marinketne kuntische kut genep Yachkien avashen. Het nog daaruit an Dain is shen. Droshoch hachasho maar saamfer het een jukwish. Agus lain wille gerohe na rood maar in geetne. Van je waan gewil een dunje nere gerem gras je ach hafe met je gras je maar in geetne van een voelig keel het vorst aan zijn trier. Agus marschen we koorlog in Corinthië niet toen jager pie wa na hesef kunnen we kennen uur als een nie waarschijnlijk nach 50 jaar nach hommese nikker lent in je schosche is je droog is een verhoek van Israël schachat janjaniges na gistikat je hoas je bierlen je maar wat gavrost nog uw vond verreden en toen je kennen uur als een nie waarschijnlijk maar hanjak na hesef Pena hesef gras je, geschek gras je had ook gehommerd naar hesef. Maar als je niet wil horsen kan het ooit aan een hand, heb ik een vatte, dat een toestig schijnt, dat een masle aan een hand. Ik is als je een opgeut aan de show, maar in ketene feen met haar wie 5 kilo, ergens schreebjera. Ergens get van een hulenieken kittig te gas en het hapselijk raar, dat jeugd hara een hule in nieken imachheid. Er geschoen afgegaan, maar je misschien gelukkig, achtig maar in getene, andere tieren schachut, huizen. En get de hane hulenieken kittig, en je schenk hier nog gewel, een hulenieken imachheid met pietje, en sujachut, aan zijn bijschijn. Zijn lozen gaat voort, joon zie een goed verhek, jukkel aan de show, kokkers. Als je jaren geleden had ik jane vrije studie, je kokkers ervan. Zat ik kokkers als koon, vochtel ge. Wel, gaan je vrije studie aan kokkers als een goede tatikers, je vochtel ge van, a vrije studie. Get de schiet ne kokkers, femer fijnachus, de feem a kokkers sobas. Ergens hanjel kokkers kommet nog weer als sturen, ach reer en huis sobas een hetje. Ach en oorzaak je gemaakt kokkers. Dus hij kunt voor kaar aan de hoofd, sujachus, voor een voeten, ja, smaakje, goede gehad toe, egal. Daar gaat hij gewoon veel. Nog behoort hij nog dat, kistje die hij nog, staat kokkers en de duif, dus een nieuw voor het gaan. Er is maar nog eens een jaar te goede goed, gewoon veel, geraamd door jugeluf, hij een bierge wat er gaan, ieperig, staat kokkers van jaar. Als je Paul krijgt, hij niet de kokkers heeft. Nog de stenen ja. Provide de bonjent alle woelen dan in Gierne ergens waar. Hoe het dat? En dan had je niet weer viersen, ik een bier gewassen. Ach, ska kokkers en niet een nog zijn goede. Zou je me toch goed te hartjen
Sorry, dan een hitchwag, ik hit dat goed, ga heen, ha fysieke, naar heel kjacht gegaan, naar hele frost, nog iets hier, of om verreken, ga je, maar Hashem, ga we naar Olabam, daarna ga wachsen, weet je, wie je nog tot je, en wie je, ik in Gerard aan me Hashem, maar ze beginnen niet in, kan het heersen van je gazen, maar een geloofje. Zo mocht u hij niet eens hier, de noringen je weer wel, hij mis je recht in mijn hokkers, hij eentje gejakken, en hij met komen, die in alle hebben me goed in je hartstikke doen jullie. Van de machine hoe zit er? Ze misschien gaar gekriegen, doen je haar waksen fitje, ergens maar goed te gaan smaken, meer nog een kare voor de routen, hoe het de Hashem een horst voor. Ze nodig gaat zorgen voor jongens, en jaren ja zo, grasjo, rio het jaar, maar pitje niet, kun je jiekjes, dat je alles, dat niet het beginnen. Maar Hashem kan je niet aan hebben om glorige schen in je kutjem. Ik zal er schen, hij je aan kutjem in lokale Jew. Glorige. Dus Hashem jullie er bij klachtjele gekierd geest en een jaar 8 jaar in geest van washing naar Noordie. Ik heb die krieg aanrijd dingen. Agus, krieg aanrijd kielog imawan na punt gezette moeite, maar dat is de extreme point. Dus die hele schunje een dunje heen, jemmer het listenis, ik een dunje, ik heb aan zijn huwelijk. Jemmer listenis, ach je krieg ne koosje zo, je krieg aanrijd en dunje, die het woord. Maar ik maar alles voor de voes, maar ik maar heel best de voes, shit en huiver is er nog een dunje op gehouden. Zal het drasten in een hunjakken hakken heen, ja? Je krieg aanrijd en hunjakken. Goed er wel kunnen laten komen in de schild en de mooi, dat zijn 4. Goed het er geweld hunjakken, wil ik al eerder schachten jomer, dat zijn 4. Als zo'n goed de schild en de komen al mooi kunnen hunjakken weer. Om het er met een jaar dat we dat vallen. Maar heel wat zo'n eerlijk al schacht voor een goed huilhorstje de wallen. Als je krieg aanrijd unjak, solus likaliska. Solus likaliska. Doet het dus maatje, wel een macht van een unjak. Als je krieg aanrijd unjak, solus likaliska. Schimmelroet, smaakje, goed het toe. Lach en dan weer Torres. Als je zegt voor de krieg aanrijd Torres, die tot een macht, tot een schaak. De hoge wacht, met een macht, tot een schaak. Dat gaan we. Schend 4 aanrijd. Nou, maar ook eens meer naar de tille uren daar. Hij lekker het jiverketje, gaat pooiag staat uren daar. Hij lekker het jiverketje, gaat woog van zijn haar. Goed je weer in oor. Goed je kost minstens haar beestje. Ach, maar houdt alle horstoelen in de oren daar. Hij het horen te waarschijnlijk voor koler en gele. Maar hij het design in de oren daar Hashem. Hij naar uren te maken. De regel en noer. Schen en huiver, kashan, hij voor kolerigheden. Ik is aan noer uit 4, maar een dunje. Ga je een dunje, vroeger, home, kom bij 4 aanrijd een dunje, die je het waardig. Gaat u hier een komen te Hashem, doch rechter er vele, goede heilen, ach, dan een dunje. Reine dunje, de kort gesle aan hem. Gaat u hier aan hem, doch rechter en vele achter een dunje. Gaat de rein hier, kreter en vele, naar eeuwig heen, achter een dunje. Ergens, machine er vroeg hier een dunje tasje, hoe kan komen dan een dunje? Wat dunje jij kan toch? Hoe kan je komen? Wie kan het eerlijk hier, ergens komen
vi glorach in hjørne. Så ha niring a falle harne, je en lonje va dunje an de kohomon as a jökschen malerikje. En je kali sakin ne ganati vineken, ne ganati unne hietje, ne ganati vaien, ne ganati haken, ne ganati viers en a hulletat a hashen alle harne. Ach ne kieshen je groent is a hjørne a harstgein as a niring, ha schosseler. Ze va Gerabig, no boerig, formaal palaven en dunje. Ga je tjökel nach begin dunje schisse. Ach kalloos is a hanneke boerig, nog shen, nach re kommerso, dan een dunje schisse, na nasteen. Zijn dunje ga je toehoogig, home en ik woord en jerne, schallen is je stak en dunje hashen. Schallen maar ha dunje gelaten of een kokkig, een muggy in jerne. Schallen hok dunjach sa dunje gelaten een muggy in nietje na ha jerne kierie. Ga je na kierie in jerne bin a wijs gereed. Hij schon a hene hazige, ga je wie glorig in jerne. Schallen een loopert is een heugel, schen dunje hoek een loopert schen is jachten een heugel, zijn krachtig. En je zal een roet maken, hoe koeste is misje oorn heen, ver nemetjes, trein krachtig. Roet. Zal een roet masle, hij komen zich doen, verstorn heen. Een roet frische krier. Hoe het dat zijn nog goed, emetjes krachtig. Troeljachte krachtig. Krachtig wel een dunje. Ga je vroeger, een home, en die glorig in jerne. Ga je je vesting, stadje en zijn als het dunje aan de stad kijken. En als je naar die halders in je hartjen, in de kroeg nooit, en had hier komen zo in de jaren, gras heen. Kies in je nesje, kom eens in de hartje ries, dan een dunje, en wie je glorie, maar kreeg aanreizen. Is schon noch gegaan en kwacht is een kommes, aha, aan een gras je, en dunje erg vroegheid, de gewoon. Je gaat kutje aan de show. Je zit maar een soringo, ja, na kutsper glorig. Wel, 3 dagen. Tasha, aan de wie jane, ja, glorig was. Zal rehalen. Ze een gelukjes, woelig in jerne eet. Ergens een cijfers en wat ikke. Tre en hoog gehoegaar, jonge niet was zijn rehalen geworden aan de Shawbost Unie. Ik kun ik penen de handen van Rie voor Heva, en ik heb die 15 lesulen, niet in de voerby, maar een hikkie aan de dooi, naar voering die tikschen gevraagd. En niet een woord voor Christus vlader voelde Marie Halle. Hanekjes, honnekjes, de stoelen heet. En niet een wij kleintje met een dunje en een malwasje. Maar zijn stoerenjacht weer ik waardig aan de dijf. Dus niet een klaar voor herigene te hebben. Nou, stoerenjacht weer ik waardig aan de wie mager gemband gewaar dan een jacht was zijn. Niet weer als je ries door te van drie was je.
an y fideo gan y chyn y gwn sy rhy hola ddau mocha gan bonyw yn glor efo sioga ma'n yn gwly mae yn. Agus as y foch efo sy'n ddau glor o'ch yn rhy. Agus am sy'n drisach he cwmys o'ch glor o'ch an y fi cwrin cael yn glor y fonyws dan yn iach asyn. Y chilig as y rhys eithio han y siwgydd i'r hili ras gryach ffeir nach dorig i ras clw fa y hyf rhy hofa nach hwnnw. Nes y chilig ras y gwn sy yn diwrna. An sy cyr dath ha glor y fonyws do hir am hyn. Na mae'r hyrth y gyrla essential glory. Fonie do fihe. Agus ha nwr yn gynnych harsgen cwrish na dorster falad van y glor hashen ha glor hashen am hyn imofan ha jastat et fi cwrish. Get na begin diurne opera fuhach i gianef. Get na begin diurne nog geheet in Bristol. Get na begin diurne opera charni gianef. Byge die glor var aan heen. Dit werd volop een goede dag. Maar jeun heen, van een dunje, hebben shen dat de horster verlaat van de glor en vonjes gaarten maar hier. Ach nee, helle shunje daar persen het zien net. En daar persen, gab ik heen, not aan het tuina. Ha glor aan en vonjes gaarten maar Italianen. Agus ha glor ha shen fonie da perse in Italiane. Van een naam gaf en daar perse ik heen, maat en het tuina. Ha moringen van een funge ha shen. Pat de Syria, is smoantje ging aan de dode fi ach maar in Giertunje. Ha moringen is smoantje ging maar hier, kunnen we smoantje ging maar junje maar in Keetne. Goriken taam ha shen. Rohe kaal naat in het tuin achtieke. Ach van een funge Hashem, pat de Syria, shen gier tunje, jemes het haar koor. Maar shen ha glor aan de vonjes, doch perse in jitter jana. Agus, nach de woelig, en ha in glore was shen niet. Nid a chai aan de hit, nid a jerig ha wat a mere. Agus ma jerig, ha je horsuas, dan in jeven. Agus, en a huian hit a gyslein na mora, agus de hule koach horsgaten an de neef, agus halle. Nesje, ha svoge, ha iaksen mafer, een glor vonjes gaten. Ha shen na hohre garage an heed. Mafer, glor vonjes gaten. Mafer an het huis, de glor vonjes gamar hier. Smochel aan het huis, de glor vonjes ga, maar in Gittermjane. Satan de schoge duur haarschen, ik hem wil een mochel hashen. Als de blochel shen, ha je een glorige in dierne. Hij had maar een geetne, een glorige in dierne, aan wie kring hele vloe. Kring hele vloe. Ik kiesje dan een hule man in dierne hashen. Ik glorige haarschen, een hoog aan wie lavers mag hoog. Aan de hitte tas gehoord, moet je hele hoog je. Kunnen zönnig ne hule niet in lees. Ik hoogte hoog. Ik zeg ik verschat de zönnig, niet zönnig. Kring heel glorig hoog. Kring heel glorig gelukkig. Ik is niet fest niet hartstikke gelukkig in tjerne als een hule dooi moortje mikkel. Kun je alles in zoals dan een speren, no alles in het half, no er kochveteren, no alles in drin zijn, maar fietje drie alles in, je fest in gelukkig in tjerne, glorig gelukkig. Er is gloor en moewas, maar Hashem horspaar kan aan de hit en Calvary. Die een kroon dient wie veel jongens in huwelijk ja. Er is een fijn baas en krachtig.
Niet hießen his characje, de gorstige macht, ungint wichtfeed. En mocht gunje gloor nu novas. Mocht gunje gloor kastes je. Zo mocht gunje maar ik geetne gloor trokker je. Uges gloor graag je. Hoe het hasjen af haarste mag je bekomen in je kele aan de schut at Calvary. Uges maar schijn bonje te woord. En we kunnen heel gloor je aan de lovers maar voeien je. En uw lovers moet opper je. Kun je opper de vuurheid, nou je opper een ristel, nou opper charnie. Spon je te woorden en we kunnen heel maar in geetne. Maar een handjeerne, het jeelijke, zoeke persente, gewaar. Als je van je harsen kan bonje geef, en we kunnen heel gewaar aan zijn juk zijn. Ach, hij maar in geetne, en ik waardigheid. Nag haipeha. Hugis, ze show harsen, roet kutjema, huut ik tunje, en wie lavers moet hukkers kunnen vieren. Huut ik tunje wie kraag, shit de schaaf moet graag, maar nu wachts met harstes. Ach, maar er niet niet in harsen, wie kenken, na haipeha heen, maar hoerin tunje wie kenken, en een haipeha dunje. Gen jachie eva gorach het is gesollen. Wat was gepeha. Geef hem het geheim. En je hem te be. Ik is maar zijn hek goedje mag. Gen be een kijk voor. Ik geloof het gehooi. Van haar in jurne. Ik is je schoolhuis. Get naar smaatje. Get naar een tuinje smaatje. Ik kunt nog uit. Dus een dooi. Verhakken. Ze grietje we haar akken. Ga juist maar haschen, gaat los het heel toe immer geeft. Ha noring geven we kraag, nach helschen, het los het, reer, vieren je. Zo mocht maar tafel, hij kan geen hakken. Het gebeurt kraag, de boel gegaan. Komig is gebeurd, het los het toe immer geeft. Ha gaan in jurne, goed exemplaar, ha gaat, wointje, ha gaat koerstig. Nach door jales ersten haat, naar hij behemar in ketne, een mochte, kun ik wissen, naar schervische gaten, kur mich, uges, kur nienen en wiesenje, geweld spirit de hoek zwak gehakken, toen het de morgen ging je weer vloei, Abba, aha, maar kleinen rie, en ik was het, perform, en ik kur zwaar ersten. Als je jemmische pastor dat de violen komt to misschien the creation on the garage, we were looking at this particular chapter and how Paul eventually directs us to this particular verse, the importance of glorifying God. Whether we eat or drink or whatever we do, we are to do all to the glory of God. And we are all familiar with the shorter catechism question, what is man's chieftain? And man's chieftain is to glorify God and to enjoy Him forever. And he or she who is glorifying God cannot avoid enjoying God. And to enjoy God, we must know God. But it doesn't follow that only those who know Him enjoy Him. There are millions and millions in this world who enjoy the goodness of God, but they don't acknowledge it as of God. They enjoy His goodness. God opens His hand wide and satisfies everything that lives. Whichever way you turn, you see the goodness of God. And if it hasn't come from God, where does it come from? Every good and perfect gift comes from God. It doesn't come from the devil. It doesn't come from us. It comes from God, And that is the tragedy, friends, that there are so many beneficiaries in this world. They are in this world by their millions, but they don't acknowledge the benefactor. They don't acknowledge that all the good things they receive have come from God. Yes, they might, in a flippant sense, say, yeah, yes, God is good to me. But only the person who knows God savingly
glorifies God, or at least endeavors to glorify God. And hence, that is the person who alone enjoys God. Now, there's a difference between enjoying God and enjoying the good things that God gives us. A big difference, friends. Let me give you an illustration. Let us just imagine we have here a couple, a young man and a woman, and her fiancé goes overseas for a period. And during his absence, he sends her many letters expressing how fond he is of her, his love and all that. And not only does he send many letters, he also sends many gifts. She treasures every letter. She treasures every gift. But she longs above everything else for the day when once again they are together. While she prizes the present, the gift he has sent her, nevertheless, he means more to her than any other gift. And that is how it is with the believer also. While he appreciates every gift God bestows upon him, nevertheless, God is his chiefest joy. God is his chiefest joy. As I mentioned just the other night at the prayer meeting, if a believer were to be faced with two choices, on the one hand, to enjoy all the good things of this life, but with that God would hide his face, and on the other hand, to experience a lot of hardships in this world, but yet never to lose sight of God's face shining upon him. However desirable the good things of this life are, nevertheless the believer would much prefer the latter to the former. It is better still if we are both, but what matters is that we are conscious of God's face shining upon us. And if you are here today and you love the Lord, you can say with David that He is your chiefest joy. Your chiefest joy. There are lots of things in this life that can bring you joy, but nothing can bring you joy and satisfaction like the Lord. And so it is only in Him that we can find real and lasting joy. Why? Because God is its source. Any joy that comes from this earth won't last. Isn't that true? It won't last. Things that give us enormous satisfaction today, within a week or a month or 2 months' time, we will derive very little or no satisfaction from such things. But the believer never grows weary of worshiping God. Yes, he grows weary of himself, and he often castigates himself for his hypocrisy, for his self-righteousness, coldness of heart, approaching God with words, and being without feeling, and so forth. And I'm sure every believer at some time or another experiences that. But that is not the same as saying that he gets weary of God. He cannot get enough of God. He cannot get enough of Him. He cannot get enough of God's company. He cannot get enough of God's fellowship. He cannot get enough of God's words speaking to him. These are the things that the believer hungers and thirsts for, and nothing in this world then can be compared to the satisfaction the believer derives from fellowship with God. Yes, he is grateful to God for all the good things He has given him. He is grateful to God for His Word. He is grateful to God for the gift. But above everything else, he wants the Lord Himself. Do you think the believer will be happy in heaven if there was no Lord there? Well, took the Lord out of heaven, it would no longer be a heaven. It is the Lord, that is the one that he desires above everything else. That is the one he thirsts after. And so we see, friends, that the Bible proposes the loftiest purpose for man, and there's no doubt whatsoever about that. You could read, if it were within your power, to read every book that has ever been written
in this world, no other book proposes so lofty a purpose for man than the Bible. And this is the thing, that those who enjoy God at present on earth, that is a pledge of the full enjoying of Him through all eternity. The pledges are already here. As Christ Himself said, the kingdom of God is within you. It's not a case of coming to the end of life's journey and dying, appearing before the judgment seat, and then discovering whether you go to heaven or hell. That's not the way it works. The witness is already in us. It is already here. The person who can truly say in this life that he loves the Lord, that the Lord is his portion, the pledge is there of better things to come. The pledge is there that he is a child of God, that heaven belongs to him. And if you are here today having searched your own heart and having come to the conclusion that there is no love in your heart, that you love the things of this life, that the things of God don't interest you, there you have proof that you are still living in your sin. And if you're to die now, you wouldn't need to wait until you got to the judgment to discover where you are to spend eternity. Going by the state of your heart now, you have there proof, sufficient proof, that if you die in that condition, you're lost. You're lost then. The witness is not there. The witness is not there. So the most important thing of all then is to love the Lord, to fear Him, to trust Him, and to go forward by His grace from strength to strength. That is what is important. Dr. Payson once said that he discovered that God was removing from him one enjoyment after another until at last he had removed them all. Yet he was then, having experienced all these losses, doesn't tell us what they were, having experienced all these losses, he came to this conclusion that he was happier than ever before. In fact, that he had lost nothing. That these things that were taken away from him meant a closer fellowship with the Lord. It meant greater fellowship with Him. It meant getting more often to the footstool of Christ, and that the things which were inhibiting fellowship, that such things were taken out of the way. Now, I don't know if the people have arrived, Angus. Could you see, please? So we see for ourselves then what our chief end is: to glorify God and to enjoy Him forever. It's a wonderful thing, friends, if this is our portion in this life, that the energy and the strength and the health God has given us, that we can use it to the glory of His great name. May God bless these few thoughts as we pray. Give the piano again, gospel, the piano again, and this it hakamen. Shin it a shoot time, the Sean, Louis to Lochus, Renew, Shani Hertwish. It is willing to Lochus has shaw of home, my Shiri, Annaman and Ganya. Agus a Shekabik Shinya could miss gospel hain, gospel Navaraka, or is a shaw a real hell studi. Agus give it a pull of Lord grass, Gavik at the war of his head. Agus Shunya, Gonatara, Hotjayal, Nerivikar, war of his head. Gubushinya Kuninik and Hashen as the Chalas. Negus Gabe, Krius, Agus the Warsen. Söljer Fachar Arginken, Farkar Anskaftlisten is a nation, Farkar Narkala Max Narchakista, the Duhugas and Nisha Nulikansta, Escasius, Amen.
We met de nisje wie zijn van vloen gierne. De Jafka Salam Harish Kiafighet, Psalm 127. Maar toch die hava finnen thuis, wocht toch al hayat fijn. Maar vleeg die hava aan balle faas, wocht parre, heiden seur. Geef stieven wil die macheri, zijn luid wie karisch woon. Wie kieke aan vrouwen marschien, dat herkin beresuin. Ze werd parre, en bruin maar goos, maar uitdacht weer ik kwam. Bij mij ne haag, maar heike keer. Nou wijn was die veel katam uitgeschijn. En schijn smaakje, waar had ik net samen met 4 ruinen gezien, maar toch die hadden veel in thuis, of toch al ayat fijn.
Well, let us read first our warrant for baptism, and we have it there in the Gospel according to Matthew chapter 28, and we could read again from verse 16. Then the 11 disciples went away into Galilee, into a mountain where Jesus had appointed them. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. So we have a warrant for baptism in God's own word. Now, when two people, when they are joined together in marriage, that is a big responsibility. And then when a child is born, it is even a greater responsibility. You are answerable to God and responsible for the well-being of that child until that child comes to a certain age when he or she becomes responsible for themselves. And that is very important. And it is so important that the example shown in the home, all these things can never be overemphasized. In the shorter catechism question, and I know that you both learned it, it is one thing to learn something like that. It is something else to take it seriously to heart. We're told there that it is a sacrament wherein the washing with water in the name of the Father, of the Son, and the Holy Ghost does signify and seal our engrafting into Christ and being made partakers of the count of grace in our engagement to be the Lord. Now that sets before us the benefits of the count of grace, which namely are the pardon of our sins through faith in Christ and the removal of the pollution of sin through the work of the Holy Spirit. And these benefits become ours when we become Christ. And we find that the baptism, the baptizing of the child with water, is a sign, or you can call it a visible emblem, or a pledge of those things that are promised. That being so, we see that there is a corresponding responsibility. It is futile, in a sense, baptizing a child unless the parents are prepared to set the example before that child. To pray in the home, to pray, to ask God's blessing at the meal, to set a good example before the child, in your conversation, in your conduct, to attend God's house regularly. These are the things that are expected of you, required of you. And insofar as the blessing is concerned, well, that is God's prerogative. But it is your responsibility to attend to these things. And I sincerely hope that you will take this matter seriously. It is a serious matter, vowing before God and in the presence of the congregation that you will bring up the child in the nurture and admonition of the Lord. Will you please give standing for prayer and remain standing until the close of the second prayer. Eternal and ever-blessed God, there is a time to be born and there is a time to die. And very often we gather together in homes to mourn the passing of loved ones. But we thank Thee that whilst one generation passes on into eternity, that another generation is born. And that Thy word states very clearly that generations yet unborn
shall praise and magnify the Lord. We thank Thee that the womb's fruit is Thy reward, and that parents would realize their responsibilities, and that they would bring up the children in the nurture and admonition of the Lord. We thank Thee for this sacrament. The child is being brought into the visible church, and through this sacrament the child becomes a member of the visible church, and hopefully that the day will come when they will be able to say that the Lord is their Redeemer, and then they will become full members of the church. We pray for them, and we pray for the parents. We pray that Thou would set aside the element now from a secular to a holy use, and that the blessing of the triune God would rest upon the children and the parents, for Jesus' sake. Amen. You just take the children in your arms. Do you believe that the Word, the Scriptures of the Old and New Testament, that they are the infallible Word of God? Do you believe that there are three persons in the Godhead, the Father, the Son, and the Holy Spirit? Do you believe that we come into this world guilty, that we are polluted by sin? And do you believe that only through faith in Jesus Christ can we be delivered from our sins? And do you promise to bring up the children in the nurture and admonition of the Lord? Carry, I baptize in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. God, and I baptize in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Let us pray. Eternal God, we commit the children into Thy safekeeping. We pray for their salvation, that they would grow up to know Thee and to love Thee, that both they and their parents would trust Thee, that when the world eventually comes to an end, and we shall all stand at the judgment seat of Christ, that whilst relationships in eternity do not continue as they are here below, nevertheless that those who were families below would not be separated at the judgment seat. We pray that the parents be given grace and strength for the duties, that they would look to Thyself and not to themselves, that they would maintain a standard within their home, that they would study Thy Word together and pray together, that the children would be kept from the dangers that are around them, that they would be blessed with health and strength all their days. We leave them upon Thy gracious care now, and may we who have witnessed this today bear them upon our spirit. And may we not forget the infants who are baptized, but may we continue to remember them and their parents at our throne of grace. Pardon our many sins now, for Jesus' sake. Amen.
Even ten eerste que we schuine concluen hier nou onze nog salam harish in Gia fiket voor Hoshach de Salam Psalm 128. Spianig kafunya eram vel jökol die hova boor. Is samen schlief 4 sturis a keem kar. Tarif neer de lava peen. Ik tu gwai. Spianig gemoor marschen. Die sonnes orst gepart. Goed is in 3 reunje huin bij Hoshach de Salam. Spianig ga reunjach een beeld. Jökol die hova boor.
hapatige nur ravish of here straight fees in jerevesh tinyeske de shos of yolik chia wones na braker ek chia wones aganek. De khanye wiesel sho nach ik schach gorens bi koers na deerken en ik koers neelker en konjak in jerevesh. Khanye woni sho ik kiet en ik schach goren is aan de braker ek schach goren uitstein. Is jerevesh na hapatige na voor een nabesja, gelijk ik mijn laas, de dierlijk schia worden na sjo, gelijk in de braakelijk schia worden. Ik is begin op abesja, gestjone schreeuwen, maar hapen. Ik doe graag, het hier niet te keer.